Parmi eux, les Français Goubert et Jean, mais surtout le Britannique Chris Borman et le Belge Van den Broek, tous deux candidats à la victoire finale. Les 8 hommes prennent jusqu'à 1 minute 50 sur un peloton éclaté. Leur aventure dure 70 km, mais le peloton, emmené par les équipiers de Baldato, absorbe ce groupe d'attaquants dans les faubourgs de Béziers. Du coup, c'est au sprint que se joue la victoire de cette première étape. Un sprint remporté facilement par Jan Svorada, vainqueur dimanche dernier de l'Étoile de Bessèges. Schmid termine deuxième, Baldato prend la 3e place. Demain, 138 km entre Carnon et Berre dans les Bouches-du-Rhône. Foot Télégramme, Alain Bogossian, le milieu de terrain de Naples. Deuxième étape du Tour méditerranéen et comme hier, c'est au sprint que s'est jouée la victoire à Berre. Jan Svorada et Mario Cipollini sont sur les rangs, mais c'est Tom Stills en bleu qui l'emporte sur le fil. Jan Svorada conserve son maillot jaune. L'écurie Ferrari. 174 kilometer moet worden gereden in de derde etappe van de Ronde van de Middellandse Zee. Deze kerels komen op kop. Fontanelli, de Italiaan. Bij hem in de buurt Canzonieri, een Italiaan. Ekimov is erbij, Vasseur, de Fransman. Hodge, de Australiër en een nieuwe Italiaan die Calge heet. Fontanelli, die al de openingsrit van dit jaar won, gaat dan als hij de zee ruikt er vandoor. En hij komt als eerste zo direct aan. Het peloton dringt niet meer aan. 1 wordt Fontanelli voor Vasseur, voor Canzonieri, Calge en Ekimov. De leider is nog altijd deze man, Svorada. De broers Jan en Ben Kouwenhoven liggen bij het WK 74-klasse in Porto. Overwinning van het seizoen te pakken. Nerisse was de snelste van een kopgroep van 6 in de Spaanse eendagswedstrijd de Classica Almeria. En Frank van den Broeke is de nieuwe leider in de Ronde van de Middellandse Zee. Van den Broeke verdringt Jan Svorada van de eerste plaats. Er stonden vandaag 2 ritten op het programma daar in Zuid-Frankrijk. Telkens won een Italiaan. Voor de middag spurter Mario Cipollini, na de middag Michele Coppolillo. De morgenetappe was een goede 100 kilometer lang met start in Cannes en aankomst in Hyères. En daar spurte het ganse peloton voor de ritzege. De Italiaan Mario Cipollini, die gisteren nog zwaar was gevallen, won het vrij makkelijk voor de Oezbeek Abdoujaparov en onze landgenoot Tom Steels. Maar 's namiddags na het korte bergritje van amper 40 kilometer konden de Belgen wel juichen. De overwinning op de Mont Faron was ook nu weer voor een Italiaan, Michele Coppolillo. Maar Frank van den Broeke, die knap tweede werd, nam de leiderstrui over van de Tsjech Jan Svorada. Van den Broeke heeft in de rangschikking een halve minuut voorsprong op de Italiaan Fabio Baldato. Op de wereldkampioenschappen Alpijnse skiën.